belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçaose politiekorps is gisteren weer negatief in het nieuws gekomen. 2 agenten zijn op non-actief gesteld en er is een strafrechtelijk onderzoek tegen hen gestart. Het gaat om 2 agenten, waarvan 1 al meer dan 30 jaar in dienst is. Het zou gaan om een man die onlangs zijn wapenvergunning is kwijtgeraakt omdat hij een bewindspersoon heeft bedreigd. Bij de aanvraag van een nieuwe wapenvergunning zijn de 2 agenten betrokken en die zouden daarbij niet correct hebben gehandeld. Wat er precies is gebeurd wordt nu nog onderzocht, aldus de politie. Leden van vakbond BTG hebben gisteren vergaderd onder leiding van voorzitter Frans-Lie Selé. Het gaat om werknemers van Celicor. Er is gesproken over de discussie rond de beheersovereenkomst. Volgens Selé is het belangrijk dat er een akkoord komt met Celicor over deze beheersovereenkomst. Zo niet, dan lopen verschillende arbeidsplaatsen bij Celicor gevaar. Selé roept op om tot een akkoord te komen omdat hij niet wil dat er nog meer onrust ontstaat op de werkvloer van Celicor. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Luchtvaartmaatschappijen KLM en TUI stoppen vanaf 23 maart met het handhaven van de mondkapjesplicht aan boord van vliegtuigen. De bedrijven zijn bang dat het draagvlak, als nergens anders meer mondkapjes verplicht zijn, verder afneemt en er meer situaties met agressieve passagiers ontstaan. Daarom zullen KLM en TUI nog wel het dragen van mondkapjes dringend aanbevelen, maar het is niet langer verplicht. Tussen 9 en 13 mei zal de zogenaamde Themis-zaak worden behandeld. Die gaat over de financiële handel en wandel van de Curaçaose bende de No Limit Soldiers. Gisteren stond al de 49-jarige Leek voor de rechter. Die zit al 400 dagen vast op verdenking van het witwassen van 300.000 gulden voor de bende. Ook zou Leek rechterhand zijn van Tyson Kwant, de leider van de NLS die momenteel vastzit op Dubai. Tussen 9 en 13 mei zal er veel dieper op de zaak worden ingegaan in de rechtbank op Curaçao. Een vechtpartij gisteren bij de Olindaweg is helemaal uit de hand gelopen. De politie trof een man aan die gewond was aan onder meer zijn hoofd. Hij zei dat hij in elkaar geslagen was door een andere man. Toen de politie die dader zou hebben aangehouden, vertelde dat hij juist was aangevallen door het slachtoffer. De politie is met de vermeende dader er vandoor gegaan en heeft de zaak verder in onderzoek. Het slachtoffer moest vanwege zijn verwondingen behandeld worden. Gisteren hadden we het over een probleem bij de buurtbewoners van de wijk Fuik. Die hebben al maandenlang nauwelijks internet thuis. Er is sprake momenteel van internet van maar 5 MB en dat is erg weinig. Vandaag meldt de Extra dat de technisch directeur van Flow, Margriet El Hos, heeft verklaard dat binnen 2 weken alle problemen zullen zijn opgelost voor de bewoners van Fuik. De promotie van Curaçao op de mouw van de voetbalshirts van Ajax is goed voor Curaçao. Dat heeft de directeur van het Curaçaose toerismebureau Hugo Clarinda gisteren gezegd. Het levert veel meer bezoek aan Curaçao op en daarmee is het positief. Binnenkort zal er ook een bezoek komen vanuit Ajax aan Curaçao. Alleen is het niet zeker of daar ook veel eredivisiespelers bij zullen zijn. Volgens Clarinda is er in ieder geval sprake van een goede zet om sinds 2020 Ajax te laten spelen met Curaçao op de mouw. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.